Date while you wait. Het zou wel eens een nieuwe rage worden kunnen, ook hier in Friesland. Maar wat houdt het correct in? Annemarie Lindeboom, die weet er alles van. En gekleurde jarappels van de Jouwer maakt je kans op een Europese prijs. Robert Graveland van HZPC is een grutsk man. Goeiejoen en welkom bij Bient. Morgen besluit de provincie of de maatregelsnaam wordt in de REC, de afvalhoven in Haas. In oktober weer er een incident waarbij het meer dioxine vrijkwam is als in een heel jaar tastien is. Tjenstanders van de oven zeggen dat er nog volle meer aan het luchtkaam is. De meeting die dien is de klokkenlieder van wat er structureel al hier net goed gaat bij de REC. Zo zei het huisdokter Jan Waling-Huisman uit Haas. Welkom. Ja, de klokkenlieder, wat had deze meeting dan aan het lucht gebracht? Nou, ik vind klokkenluider wel een heel groot woord, maar het gaat hier vooral over gezondheid en gezondheidszorg en gezondheidsrisico's ook. En ik denk dat ik daar als huisarts verstand van heb en wat van mag zeggen. Voorheen was het een discussie in woord en gebaar, maar het is nu een discussie geworden in cijfer en getal. Want? Wat de cijfers duidelijk maken? Nou, de cijfers hebben laten zien dat ze tijdens de storing van 1-2 oktober in één moment 2 keer het maximaal toegestane jaargemiddelde aan dioxines hebben uitgestoten tijdens een storing. En daar is toch wel heel veel reuring over ontstaan. Maar de GGD zei het is net een gevaar van de Sonnenswest. Ja, nou dat verbaast mij. Ik wil nog even zeggen dat ik eigenlijk wel het betreur dat ik hier weer moet zitten. Want ik had eigenlijk besloten om niet meer in de openbaarheid te komen. Mm-hmm. Naar aanleiding van een incident met de REC, jaren geleden. Waarin ze mij pagina groot in de Harlingen Courant hebben afgebeeld, geschetst als een leugenaar. Als een indoctrineur. Als iemand die mensen dingen voorliegt. En dat vond ik heel ernstig. En ik denk, jeetje, wat komt er op je af als je kritisch bent en kritische vragen stelt. Gelukkig hebben we daarna op mijn verzoek met alle huisartsen en de burgemeester om tafel gezeten. En heeft Van Nooy gezegd van had eigenlijk niet gemoeten. Van Nooy is de wetvieren van Omring? Ja, het zal niet weer gebeuren. Ja, dat is de directeur van, maar we moesten hier stoppen. Maar goed, en daarna ben ik in de klankbordgroep gestapt samen met de GGD. En dat heeft me wel verbaasd dat elke keer de GGD komt met van er is geen gevaar. Mm-hmm. Terwijl we nu toch praten over een substantieel en flinke uitstoot tijdens 1 storing. En het blijkt dat de oven toch wel heel regelmatig stoort. En maar daarom zeggen jou van net sinds wat er al hier in het verliezen gebeurd is. Ik moet dit gewoon nog een keer zeggen. Ja, ik moet het zeggen, voor de mensen in Harlingen, voor de gezondheid. Ik ga daarover. En Van Nooy die verweet mij dat ik buiten de spreekkamer keek. Hij zei, je moet in je spreekkamer blijven. Dat doen alle huisartsen in Nederland. En geen enkele huisarts doet zo gek als jij. Nou, dat ben ik niet met hem eens. Er zijn meerdere huisartsen die ook naar de leefomgeving en het leefmilieu kijken. Maar dat zullen er niet veel zijn, want het kost heel veel tijd. En dat hebben we niet. Maar ja, ik heb wel mensen in mijn spreekkamer natuurlijk met klachten en angsten. Maar ik kijk toch daar buiten. En met de komst van deze afvalverwerker, vind ik dat toch een potentieel risico. Je krijgt dus mensen binnen met klachten? Ja. Wat voor klachten? Ja. Nou, dat varieert van prikkende ogen tot angsten, tot mensen die op het terrein werken en in de bekende wolken die er af en toe zijn, onwel worden, hoofdpijn hebben. Maar is dat in die tattenskrowen on die afvaloven? Dat is natuurlijk een lastig kausaal verband te leggen. Dat zou je moeten laten onderzoeken. En ik nodig de arboartsen en de GGD-artsen uit om dat te doen. Want dat moet gebeuren, vind ik. Maar dat is lastig. Ook de relatie dioxines en ziektes is lastig, omdat de gevolgen pas na jaren optreden. En dus weet je net of het wel van die oven komt. Je weet nu niet of dat nu van de oven komt. Dat is lastig te bewijzen. Het is wel misschien te bewijzen, maar dat kost veel geld, veel tijd. Maar je kunt wel de korte termijn effecten meten. En dat is bijvoorbeeld als er veel HCl zoutzuur uitgestoten wordt, wat die ook regelmatig doet. Dat geeft bijvoorbeeld prikkende ogen en hoofdpijn. En die mensen die krijg je ook? Die mensen die krijg ik. En ook mensen, er is een keer een calamiteit geweest. Ik heb wel getwijfeld of ik dit moet zeggen, want ik zit wel met mijn beroepsgeheim. Dus ik treed niet in detail, maar er was wel iets gebeurd. En diegene die ik
toen kregen in de praktijk, die durfden het niet goed te melden, omdat hij bang was voor zijn baan. Die werkt bij de rek. Nou ja, ergens, dat laat ik een beetje in het midden. Maar dat vond ik wel heel erg. En voordat ik hier kwam, denk ik van, moet ik dit wel zeggen? Maar ik denk dat het populatiebelang nu toch Maar je ziet boven gewoon mijn een beroeps... kausaal verband tussen wat er gebeurt weer en de klachten die persoon hier. Nou ja, dat was, ja, dan moet ik in detail en dat doe ik niet. Maar ja, ik ben er wel van geschrokken, laat ik het daarbij houden. Ja. En, Je steert net al in je zorg wat soms onbelangrijk. Wij hebben het ik een peteer gehad met een verloskundige, Sylvia van Kospot. Deelt u de zorg die de huisarts heeft over de uitstoot van de oven? Ja, zeker. Ik deel zeker de zorg. Ja. Krijgt u vragen van vrouwen die bij u op spreekuur komen? Ja, ik krijg vragen van vrouwen over of het gevaar kan voor het kind, of voor in de toekomst, of bij zwangerschapswens. Dan komt het toch wel op tafel. Ja. En wat antwoordt u dan? Dat ik het niet weet. Dat ik het heel moeilijk daar voorlichting over kan geven. Ja. Krijgt u ook hele praktische vragen van vrouwen? Ja, ik krijg praktische vragen van... ze zien de wolk, of er is meer uitstoot, of er is ergens anders een bepaalde angst. Moet ik de ramen dicht doen? Wat zegt u dan? Nou, dan merk ik altijd bij mezelf dat ik in ieder geval niet zeg, doe de ramen maar open. Het kan geen gevaar. Ik merk dan dat ik altijd een antwoord geef, nou, als dat jullie keuze is, dan is dat goed. En daar merk ik dus bij mezelf ook een twijfel. Ja. Ja, in dit verhaal kun je dan ik wel vinden, denk ik. Ja, dat is het lastige natuurlijk. En die onzekerheid blijft. Maar de vraag is, willen wij nu tot in de lengte van jaren met die onzekerheid blijven zitten? Want die vragen blijven komen na weer een storing of een wolk. Maar ja, we moeten toch even vanuit gaan dat de provincie staffenjoghouder, dat die dan geen enkel risico nemen zal. Nee, dat is ook een lastige positie voor ze. En ik heb vorige week gedeputeerde Schrier een interview zien geven. Als je ziet hoe moeilijk die man zit en hoe hij zijn woorden op goudschaaltjes weegt. En er zijn belangen en er zijn afspraken, dat proef je. Ze zeggen net weer iets? Wat zei je? De waarheid? Nou, dat is, nou misschien is dat een lastige. De waarheid, ja... Ik denk dat de waarheid nog niet boven tafel ligt. Ze willen het helemaal iepen. Maar nee, ik denk dat er meer speelt. Juridisch, afspraken, milieuwetgeving, de omrin die daar bovenop zit. Want die maakt ook met iedereen ruzie. Die heeft de gemeente Harlingen voor de rechter gesleept en de zoutwinning. En dus het is alle gemeentes zijn aandeelhouder van dat bedrijf. Dus ja, dat is natuurlijk een lastige positie. Maar dan komen we bij Moorn. Moorn zal de provincie bekend maken zien wat ze doen. Wat denk je? Ja, ik hoop dat ze hun verantwoordelijkheid nemen en dat ze gezondheid laten prevaleren boven het geld. Want er gaat veel geld in om, afval gaat veel geld in om. En ze moeten goed nadenken. Ze moeten vooral denken aan de mensen die daar wonen, de mensen die daar werken om dat bedrijf heen. Dat moeten ze voor ogen houden. En als zij toch zeggen van we gaan niet handhaven, ja, dan nemen ze willens en wetens een enorm risico. Wat misschien over een half jaar of een jaar toch uitkomt. En dan wordt er wel naar hun gewezen. En met die gedachte en dat gevoel zou ik niet rond kunnen lopen. We zullen het jaren, man. Dank voor jouw verhaal, Rusman. De teleurstelling onder ijziekers is grut. Ook dit jaar had de provincie geen ontheffing uitgevoerd voor het ziekjen van Leerpaaien. En dus is het stil in de graden. Aanstaan een reportage. Ja, ze liggen hier op tafel de rede, de peersen en de roze jerappels. Het ziet er mooi uit trouwens. Van het jerappelbedrijf HZPC van de Jouwer. Die maakt je komende weken kans op de Innovation Award in Berlijn. Deze kleurrijke jerappels binnen Peerlijn naar Friesland hellen. Maar ze komen oorspronkelijk uit Peru. Peru ligt aan de westkust van Zuid-Amerika. Het had 30 miljoen inwoners, waarvan de 100 miljoen in de haardstad Lima wijnen. Wij kennen Peru vooral van de oude Inca-stad Machu Picchu en van de Panfluit. Maar het land is ook verneemd om haar jerappels. De Spanjaarden brachten de jerappels in de 16e eeuw vanuit Peru naar Europa. Er zijn zo'n 4400 soorten jerappels in de wereld. En daarvan komen er zo'n 3000 uit Peru. Ja, 3000 komen er dus uit Peru. Ik deze kleurige rappels. Ik zie ze even zo van de binnenkant litten. De Peru pas, zie ik dat zo goed?
Ja, we noemen ze perupas. We noemen ze Perupas. geen aardappelen meer Nee. tegenwoordig. In Hoe ieder hij- geval deze versie. Nee, het lijkt het niet eens op je rappel van binnen. Hoe heb je hem die hierin hellen? Nou, zoals op het filmpje te zien was in Peru, zeg maar, in de Andes, zo groot als die is veel groter dan Peru. Daar is het wat wij noemen het genetisch centrum van de aardappel. Daar zijn de mensen die daar leven, de Inca's dus van oudsher, die eten al duizenden jaren van 's morgens vroeg tot 's avonds laat die aardappel. En hebben ze dus in allerlei variaties, zoals we ze ook hier zien, hebben zij ze daar gewoon tot hun beschikking. In heel veel landrassen waar zij met zorg de instandhouding van doen. En toen dachten jou van dat moet we in Friesland ik hè. En een paar honderd jaar geleden, in de 15e eeuw, is dat dus door de Spanjaarden meegenomen naar Europa. Omdat het een belangrijk en gezond voedsel is. Er zit veel vitamine C in. Zo voorkwam je scheurbuik op schepen. En ging dat achter de troepen aan door Europa heen en kwam het ook in Nederland. Dus zo zijn variaties met kleurtjes die er gewoon van nature in zitten, zijn bij ons gekomen. Dit ben geen kleurstoffen. Nee, het is helemaal van nature. Zoals je een rode kool hebt, zoals je een witte druif hebt en een rode druif, is dit dus een aardappel met een eigen kleur. Ja. En konden we die Jessa in Frieske groen verbouwen of moest er nog het hier en oor gemanipuleerd worden? De aardappel vanuit Zuid-Amerika is gewend dat hij bij hele korte dagen groeit. We hebben hem hier dagneutraal gemaakt, dat hij ook bij 16 of 20 uur licht nog prima aardappelen geeft. Ja. Dat hebben wij eraan gedaan en de kleurtjes die je hier ziet is eigenlijk de selectie die wij toepassen. Die wij in het veredelingsproces eigenlijk toepassen, waarin je kruisingen maakt. Dus je hebt vaderplanten en moederplanten. En die hebben heel veel nazaten. En dan kijken wij in dit geval naar de meest intensieve kleuren. En daar zitten weer bepaalde natuurlijke stoffen achter die iedereen wel wat kent als antioxidanten. En daar hebben wij in dit geval het accent op gelegd. Niet alleen uit kleurvariatie, maar ook gezondheid. Spreekt het je oor als huisarts? Zou je dit op die bad hebben Ik willen? moet er even aan wennen, maar het ruikt wel een aardappel. Ja, dus, het roept naar je rappels. Je staat zitten op die bad, Annemarie? Ja, nou, ik zei net al, het is gewoon een aardappel, maar toen sneed hij ze open. Oh nee, toch niet? Nee, toch niet. Want prullen Ja. ze ik hoor. Ze zullen zelfs oors uit, maar smaken dus ze het ik oors? de smaken zijn niet zo ver afstaand van de normale aardappel. Dus niet als je een rode doorsnijdt dat je in één keer denkt, hé, nu heb ik een aardbei. Die stoffen die zijn anders. Maar het gaat er met name om dat je kleurvariatie hebt. En dat je kunt er dus rode chips van maken. Maar als je het gaat toepassen, wat je met name hebt, is de gezondheid die je er ook in terugvindt. En, Dus ze zijn echt zoener als de gewone Hollandse rappel? De gewone aardappel van zichzelf die is al bijzonder gezond, omdat je allerlei stoffen erin hebt zitten die in zijn natuurlijke bron eigenlijk opneemt. Hè. Een vitamine C-pil is minder efficiënt dan het eten van een paar aardappeltjes. Deze stoffen die hierin zitten, ik was in december, moest ik een lezing geven op een congres in Engeland. En daar was ook een dame die sprak over muizen die zij gevoerd had met stoffen die je in deze aardappel vindt. En die muizen die hebben een gen, ontbreekt eigenlijk een gen bij die muizen, waardoor zij heel snel cholesterol ophopen. Dus die aderen slippen dicht. En als je het omrekent, al zou je de aardappel die je net in je hand hebt, al zou je er daar 3 van per dag eten, dan voorkom je cholesterolophoping, mocht je daar gevoelig voor mooi zijn. medicijn. Maar het ziet er ook gewoon heel leuk uit, denk ik, op je bord. Nou ja, zo. ik kan me intekenen dat van Ben is het ik wel heel leuk eten. Ja, dat is eigenlijk onze eerste proefkeuken. Als de schoolkinderen die naar Morra en Justus toe fietsen, die staan bij ons aan het raam en die geven we als eerste. Dat is onze proefkeuken. Ja. Dus die zijn onze eerste Ja, consumenten. kijk. Ik heb ze nog nooit in de supermarkt lezen, Sean. Ze liggen er wel. Dat zijn oude Franse rassen. En dit zijn bij ons de nieuwe. En we brengen ze nu eigenlijk niet via de supermarkt in de markt. Want daar kun je alleen maar op prijs eigenlijk communiceren. Dat is het lastige. En je wil eigenlijk met een grotere boodschap en met een andere beleving. En we zijn nu ook in contact met restaurants die zeggen van wat voor verhaal zit er achter deze aardappel, zoals ik het nu ook uitleg. Ja. En die zijn daarin geïnteresseerd, die willen dan een brochure en die willen met een verhaal bij het bord komen. Ja. Dus we gaan meer vanuit de restaurantbeleving naar de consument toe, dat je dan daarna vanuit pas in de supermarkt ja, komt. Nou, deze week die Innovation Award in Ja. Berlijn. Maak je hem kans? Jazeker, we hebben een prachtig verhaal en een heel mooi onderscheidend product. Wat aansluit bij ook maatschappelijke gezondheid in dit geval, dus de tegenhanger van. Ja. Wij zijn hier strategisch op geënt met ons bedrijf om hier een succes van te maken. Ja. En ik denk dat wij een hele mooie kans maken in Berlijn. We wachten het af. Als je hem winnen, dan jaren we dat graag vanzelfs. Dan komen wij met een blije boodschap terug. Diepe dank.
Ja, het waar had al weer temperaturen oornaam van de betiede maaitijd. Maar voor de ijsziekers is de kjeld nog lang net uit de loft. Ek dit hier, maar ze net het veld in. Vorig jaar maakte Bient een reportageserie over de stilte in het land zonder de ijsziekers. Alle reden dus om daar nog eens naar te zien. Zo lag het loon erheen in maart vorig jaar. De vrouw wie voor de vogels, de ijszieker vliegt thuis bij de moorden op. Het zou maar van een ier wezen, maar het begint erop te liekjen dat de veldman bijzet worden kan in het mausoleum van oude culturen. Of is er nog hoop voor hem? We zoeken waarom, naar hoe het veld onveelde in de ijsziekerstijd van 2015, doet er voor het eerst geen ijs zacht waard. Ze ben mij waarom. Feest is het tussendagen op Skreens. Dit natuurgebied onder de eerste littens is een groot transferium van de Europese luchtvaart. Skriezen komen in groepjes binnen, streekjocht uit Spanje, Portugal. Een soort liepen hebben troch de milde winter, maar een beskierde regionale vlecht maken. Kwossen maakt je haar kleer om naar Scandinavië te. En dan binnen het nog wielsters, lurken, stroonliepen. En van alles dat je zit, komt of giet. Dus het wel halla voor de skriers, maar. Hier, alleen nog al, nou ben ze hier al, maar in het breedseizoen dan is het hier aan het drukte. Maar al die skriers, voor het hier kwam hier een 1200 peer tot breien. Ja, en dat op 90 hectare, dan is het wel een paradies op zich. Tussen alle dramatische loeden over de grote delgong van de Grijtvogelstoen binnen Skreens en Skrok, de twee gebieden van natuurmonumenten die midden in het Grijdeloon lezen, een succesverhaal. In een dikke vingershiel had het hem hier ontwikkelen tot een oase voor al die vogels die een pad van uw cultuur binnen. Want dat weet elke veldman. Skriers en liep, dat is geen natuur, dat is cultuur. Wij bij je kwam en we het zo inrichten dat die grijtvogel bij ons wezen woe, bij ons wezen wol. En dan hebben ik zwaar voor elkaar. Ik bedoel, wij hebben voor zwaar dat die vogels hier zitten. En maar als ik behouden, dan moet ik alles in ons werk stellen om ze hier te behouden, die vogels. Want het is gewoon in van onze cultuur. Bijna de hele wereldpopulatie van die skriers bijvoorbeeld, die breedt hier in Nederland. En dan moeten we er alles voor doen om zo'n vogel hier te houden. Dat jet bij Friesland. En ons gaat een stukje cultuur van ons Friesland voor. Het gelijk van de natuurbeheerder is daarmee ook het gelijk van de boer. Kijk, al die vogels. Grut boertje met droege ekers en productiegas, daar komt geen grijtvogel op aan. En zo is het huwelijk tussen boer en vogel in een diepe relatiecrisis te lonen kwam. Je weet waarschijnlijk bij je ooromstandigheden, maar je gewoon het oude björkje volhouden en net het duur duistige mee draineren en dat Engels rijgas, dan kan je gewoon grijtvogels houden. Dus er is geen dramatisch, hoeft er net te wijzen voor grijtvogels, alleen maar het oors wollen. Maar een ondernemende boer die shot dit en die zegt van ja. Ja, dat is ik zo. En dat is denk ik het verschil. De mat die moet er verzinnen worden. Een pak molken dat kost het lieke vol als een pak wetter in de winkel. Dus ja, dan zit ik van verdorie, gooi die melkprijs omheen en zwaar ervoor dat dan in ieder geval de helft van Friesland weg van dit land wordt. En betaal je dan wat meer voor die melk in de supermarkten. Op die manier kunnen we ervoor zwaar dat we en goede melk hebben en daarnaast ik nog gewoon vogels hebben. En een paar weken na deze opnames waard in het natuurgebied een slachting onrjochte en sneuvelden honderden breedsels en de dieren weer een fox. En wat was? Moet hij hem wel eens wachten op een bus of een trein? Zit hij hem wel eens op het Iepenbiervervier te wachten? Wat doe je hem dan? Ja, ga je e-mail bijwerken. Ja, hè? Ja. Op het telefoontje en Ja, op een komt laptop. er niet aan of, tegenwoordig. Je kropen net even een peteer komen in. Nou, ik heb wel eens een blad bij, een medisch blad, die ik Ja. dan denk van, daar kom ik dan nu mooi aan toe. Maar je look je even waarom in je eigen verhaal. Ja, nou, ik denk dat een heel soort mensen dat doen. Wat je ik dwang kennen is het speeltje 4 op een rij, Annemarie Lindeboom. Ja. Dan vies dit vaker die een wurmat om met oren in contact te komen. Ja. En het concept Date While You Wait, want daar hebben we het over, dat is oerwijd uit Amerika. Hi, we staan hier vandaag op het station in Leeuwarden en het is super koud, een van de koudste dagen in Nederland. Iedereen heeft vertraging en ik dacht terwijl we staan te wachten op het openbaar vervoer, kunnen we in plaats van allemaal koud staan te wachten op het station ook lekker een spelletje doen en een beetje contact weer met elkaar hebben. En dat hebben we vandaag hier gedaan. En ik hoop dat mensen hiermee ook zelf weer een beetje
geïnspireerd raken om wat meer contact met elkaar te leggen in plaats van wat meer met je telefoon bezig te zijn. Nou, is dat slag, hè? Ja, die deed in ieder geval wel. Ja, hoe vinden de reacties? Nou, het is wel eventjes, er moest wel een brege oers is, maar om meestal eventjes Safir te krijgen om Samarinien mij een wildvreemd speeltje te doen. Ja, want dan ziet ze maar het speeltje en speelt ze dan mensen on of kan mensen niet bij die zo van, ik het zo vaststellen, ik zie het er gewoon op een bankje en het zag gewoon heel gezellig uit. Ik heb een blomkadel zet en wat kleedjes en wat kerstentjes en dat speeltje. En toen kwam er eigenlijk iedereen al een beetje zo van, wat is hier aan de hand? Iedereen foto's meidje natuurlijk, maar wel van een afstandje. Ja. En dan begin je eigenlijk zo aan te spreken van, wat is het speeltje maar niet aan, is dat toch watje? Ja. En dan is het toch wel heel vaak eventjes van, waar is dit voor dan? En als ik dan zeg, het is gewoon voor de leuk. Ja. Om ze wat meer contact met elkaar te hebben, dan komt vaak wel een beetje de streep. Dan komt het wel los, zeg maar. Ja, en waar hem het dan hoe? Doe je hem dan alleen als een speeltje of is het nog hele leuke, interessante dingen? Nee, eigenlijk moest ik gewoon een beetje uitleiden natuurlijk van het speeltje. Want ik woon natuurlijk binnen, daar hang het natuurlijk gewoon. Maar in principe dorst eigenlijk het speeltje net heel bot. Het speeltje is eigenlijk een soort, onleiding om mensen in contact te komen. Ja, om een gesprek te starten. Maar iets grappigs eigenlijk, wat iedereen kent, om dan dat gesprek aan te knopen. Maar in principe had ik gewoon, eerst een gesprek. Was die die een had en als vertraging had en dat soort dingen. En bij sommigen draaide dat op hele leuke gesprekken. Nu werd we echt wel heel serieus gesprek, wel 20 minuten had zitten doen. Dus, en uiteindelijk de trein of bus mist, hè? Nee, dat voelt aan. Maar die had ik even vertraging, dus die hier de tijd wordt. Ja, dan heeft een goede dag uitpikt. Ja. Dit idee komt uit Amerika. En daar heb ik een filmpje van. So Dig While You Wait was essentially an idea to connect people. It was just something that we thought about doing to bring people together to communicate, so if they want to talk, they can talk, or just play a cool game. I wanted to kind of stay away from the romantic side of it because it has nothing to do with dating. Anybody who's welcome to sit down. So most of my conversations has been around the game, but some people do talk to me about their life and kind of what's been going on. I just wanted people to 100% feel comfortable having a conversation with me about whatever they want. Ja, dan heeft ik contact met hem hoor. Wat vindt hij ervan dat hij hier in Friesland introduceerd heeft? Ja, ik hier hem een berichtje gestuurd van, we hadden hier in Friesland ik die. Ja. Ik dacht, daar zullen we net op reageren. Hier helemaal uit Amerika en grote fanbasis en weet ik veel wat. Ja. Maar ik kreeg echt binnen een berichtje waarom van wat ontzettend leuk. En zo is het mij wel, het waar mij een internationale Date While You Wait Day. Die is 4 februari. Komende tonsdag? Ja, aankomende tonsje. En hij zei van we willen het internationaal doen, dus toen gaan we een paar heen en weer mailt. Echt heel snel en wel heel grappig hoe dat van de ene op de andere kant hoe de wereld. Maar Salits initiatief eigenlijk toch heel leuk contact heeft. Maar tons die gebeurt het dus. Ja. Een internationale dag, Date While You Wait. Ja. Dus dat we dan hier op het station zitten, sugar maar en speelt ze via daar moet ik het eigenlijk een beetje verbroeken, want ik ken zelf tonsje nou net. En dus eigenlijk wil ik een beetje een oproep doen van waar dat leuk vindt. Neem contact met hem op. Ja. En hij kan die alles uitlezen. Hij houdt in heel pakket mij hoe het al een werkt. En dan kiest zelf aan de gang in. Nou, bij deze. Ja. Ik hoop dat het een groot succes wordt. En dat we contacten hebben mooi en waar. Hartstikke mooi. Tegen dank dat je meer van de jong alle hier win. Dat ik Annemarie en succes. Ja, dit wie bient alweer. Graag ontmoen en vandaag een hele noffelijke jong verder. Morning Beat is Jeroen Dekker te gast. Waar? Je weet wel, Jeroen Dekker. Van die reclame met die lietse autootjes.